In Billy Elliot, van auditie tot applaus, worden de 6 Billy's voorgesteld aan het Nederlandse publiek. Tido, wat lijkt je nou het leukste straks? Enthousiast publiek. Hebben de kinderen hun eerste ontmoeting met de volwassen cast. Dat is toch al heel bijzonder dat je zo hard hebt gewerkt en nu wordt het dan echt, ga je met z'n allen, wordt het echt. En geven de jongens een spetterend optreden tijdens de uitmarkt. Hoe voelt dit nou? Voor zo'n groot veld met mensen en dadelijk, ik denk wel 1 miljoen kijkers thuis. Ja, dat is super Eng. Ja? Nee, eng, wat heb je het over? Het is gewoon heel erg zenuwachtig. Dat snap ik. Sparks inside of me, and I'm free. I'm free. Nog maar 1 week en dan gaat hier in het AFAS Circus Theater in Den Haag de musical Billy Elliot in première. Duizenden jongens deden auditie voor de hoofdrol. En na een lange en vooral strenge selectie is inmiddels duidelijk welke 6 jongens de komende paar maanden de hoofdrol van Billy Elliot mogen gaan spelen. De musical Billy Elliot gaat over een 11-jarig jochie dat opgroeit in een arbeidersgezin. Hij houdt van ballet en hoopt uiteindelijk te kunnen dansen op de Royal Ballet School. Zijn familie is er fel op tegen, maar Billy doet er alles aan om zijn droom te verwezenlijken. Na een lange zoektocht is het Joop van den Ende Theaterproducties gelukt om 6 jonge talenten te vinden die de eerste maanden de rol van Billy Elliot gaan spelen. Ik ben nu echt heel blij. We weten eindelijk wie Billy Elliot gaat spelen in de gelijknamige musical die over een paar maanden in première gaat. Nu bekend is welke 6 kinderen de hoofdrol te pakken hebben, is het tijd om de jongens te presenteren aan het Nederlandse publiek. Daarom is er een speciale persconferentie georganiseerd. Beste mensen van de pers, is er bij jullie nog, komt er nog iets bij je op? Je zegt nou, Ik heb een vraagje voor Rohan. Ik was benieuwd, hoe denken jullie nou dat deze musical jullie leven gaat veranderen? Ja, je moet natuurlijk nu wel al een beetje van, is er dan een feestje, niet te laat naar bed, dat soort dingen. Tido, wat lijkt je nou het leukste straks? Enthousiast publiek. Ja, leuk vinden wat jij doet en ook knap vinden. Dat lijkt me wel heel leuk, ja. Toen ik het te horen kreeg dat ik het mocht gaan doen, ik kon alles bij elkaar gillen van blijdschap. Het is een droom, een jarenlange droom en eindelijk kwam die uit. De persconferentie was echt heel leuk, want ja, gewoon al die camera's en mensen ook vragen aan je stellen. En ja, ik heb nog nooit zelf een persconferentie gezien, dus wou ik ook weten hoe dat werkte dan. En dat is echt heel leuk om te doen. 1, 2, stop! Vandaag is de allereerste officiële repetitiedag. De 6 Billy's ontmoeten voor het eerst de volwassen cast. De jongens hebben de hele zomer al gerepeteerd bij Stage Entertainment in Amsterdam. Maar voor de volwassenen gaat het Billy Elliot avontuur vandaag pas echt van start. Goedemorgen. Goedemorgen allemaal. Een jaar zijn we bezig met de Billy's en de andere kinderen. En ik verzeker jullie allemaal, jullie een dubbele energieboost gaan geven. Het hele gebouw staat in brand. Dat is heel leuk, maar af en toe ook niet natuurlijk. En dan gaan de repetities beginnen. Voor de volwassenen staat zang op het programma. De sterren zien op het verleden, de sterren zien de nieuwe dag. Ik speel de oma. Er zijn trouwens 2 oma's. Carrie Tefse speelt een oma en ik speel een oma, dus we wisselen elkaar af. En dat vind ik ontzettend leuk om te doen. Goed meidens. We hebben nog maar 7,5 maanden repetitietijd, zo in Jezus naam. Concentreren! Ik speel de rol van Mrs. Wilkinson en ik verheug me er enorm op. Het is een heel ander type dan ik ben. En dat is een uitdaging, hè, om iets te spelen wat ver van je af ligt. Ik kan er nou al om huilen als ik er naar kijk, naar die jongetjes. Weet je wat het is? Die jongetjes hebben zoiets ontwapenends. Ze zijn nog jong en ze willen zo graag. Ze zijn zo eager. Ondertussen zijn de 6 Billy's zich aan het voorbereiden op een belangrijk optreden. Over een paar dagen staat de uitmarkt in Amsterdam op het programma. De 6 hoofdrolspelers zullen een dans uit de voorstelling laten zien. Sterke tand nu, op je been. Finish. Ja, dat wordt heel cool. We gaan allemaal een stukje van Electricity doen. Dus dat wordt echt heel spannend. De jongens repeteren 5 dagen per week. Ze hebben een heel strak schema. Hierdoor kunnen ze voorlopig niet terug naar hun eigen school. Ze krijgen daarom privéles in het gebouw waar ze ook repeteren. Hoe moet ik me zo'n week voorstellen? Hoeveel uur per week hebben ze dan onderwijs? Op maandag hebben ze van 9 tot 15:15. En dan hebben ze geen, geen repetities. Ja.
En natuurlijk wel gewoon een pauze, maar... Ja. Ja, dus dan hebben ze maar dat geen... is niet hier, dat is op een eigen school? Nee, dat is hier. Ook hier? Ja. Jeetje. Ja, dus op maandag zit ze hier de hele dag en dan hoeven ze ook verder niet te repeteren. Oh. En de andere dagen hebben ze de ochtend volledig hier. En dan mogen ze dus ook niet uit de les worden gehaald. En alle andere dagen hebben ze gewoon 's ochtends les en 's middags les en repeteren. En dan gaan, de schooldag houdt voor mij om 4:00 op. Ja. Maar dan repeteren zij nog door tot 8:00. Ik vind het heel erg leuk op de school, want je hebt niet echt het gevoel alsof het school is, zeg maar. Het is veel, tenminste, ik vind het veel leuker dan school. Hier krijg je wel meer aandacht, want het is een hele kleine klas. Dus ik zit met 4 kinderen op de middelbare school. En natuurlijk ook 2 kinderen in groep 8. Maar je krijgt zeker wel meer aandacht. Is het nou normaal onderwijs? Kun je het vergelijken met echt normaal? Jawel. Wat wij doen is eigenlijk echt... Het is een privéschool? Ja, het is een privéschool Windvoort. En wij volgen wel het programma van hun eigen scholen. Dus we zorgen dat als zij straks weer teruggaan, dat ze eigenlijk kunnen aansluiten bij hun eigen klas. 4, 5, 6, 1. De 13-jarige Stijn heeft al veel ervaring in het musicalvak. Hij deed mee aan onder meer de musical Mary Poppins en speelde een hoofdrol in De Kleine Blonde Dood. Hij woont met zijn ouders en 2 zusjes in Amsterdam. Nou, dit is mijn kamer, zeg maar. En hier ik slaap met mijn 2 zussen. Hier slaapt mijn kleine zusje Julia. Ik slaap hier in dit bed. En hier is zeg maar mijn bureautje waar ik vaak huiswerk doe, maar ook andere dingen. En ja, hier staan mijn boeken die ik lees. Stijn danste op de Nationale Balletacademie, maar daar is hij mee gestopt, omdat het niet meer was te combineren met zijn gymnasiumopleiding. Gelukkig lukt het hem wel om school te combineren met zijn rol in Billy Elliot en houdt hij zelfs nog wat tijd over voor zijn hobby's. Ik vind het ook leuk om filmpjes te maken met bijvoorbeeld stop-motion, dus heel veel foto's. En dan zet je dan achter elkaar en dan krijg je een filmpje. Stijn is eigenlijk een hele fantasievolle jongen met ontzettend veel interesses. Ja, hij heeft een mooi gevoel voor humor, vind ik. Ik denk dat Stijn talentvol is, omdat alles waar hij het licht in ziet, dat kan hij zo naar zichzelf toe aantrekken. Als hij ergens denkt van, goh, ik zou graag willen viool spelen, dan zal hij alles op alles zetten om viool te spelen. Wel fascinerend hoor. Zoals hem hoe hij daarmee omgaat. Heel mooi. Maar zijn allergrootste hobby is toch goochelen. Ik kreeg toen ik heel klein was, een goocheldoos voor Sinterklaas. En dat waren eigenlijk nog heel simpele trucjes. Toen ben ik ook naar Hans Klok geweest. En dat vond ik toen heel leuk. En toen ben ik steeds meer, zeg maar, betere trucs gaan kopen. Maar ook van andere mensen uitwisselen. Dus dat je al een truc hebt en die wissel je dan uit aan andere mensen. En zo heb ik steeds meer trucs geleerd. Hier klaar voor vrouw. Schop 6. Straks zien we hoe het met Stijn en de andere Billy's gaat tijdens hun eerste grote live optreden op de Uitmarkt in Amsterdam. Er mag nu echt niks misgaan. Over een paar weken verhuist de cast van de musical Billy Elliot hier naar het AFAS Circus Theater in Den Haag. Maar voordat het zover is, moet er nog keihard gerepeteerd worden. En de jongens zijn ook druk met de voorbereidingen voor de Uitmarkt in Amsterdam. Hun eerste grote live optreden. Er wordt nu bijna dagelijks gerepeteerd door de volwassen cast en natuurlijk de Billy's. We zijn nu aan het repeteren voor Angry Dance. Dat is een dans waarin Billy heel boos is omdat zijn vader... hij mag van zijn vader niet meer dansen en Mrs. Wilkinson heeft gezegd dat hij nutteloos is. En ik zelf vind het persoonlijk een hele zware dans en heel moeilijk. En ja, maar hij is wel leuk. Dames, alle veranderingen van afgelopen keer toepassen. Hebben jullie als een malle geoefend? Dus ik ben heel benieuwd. Het ballet, dat uit alleen maar meisjes bestaat, is inmiddels ook begonnen met repeteren. De Ballet Girls zijn 9 meisjes die samen de klas vormen waar Billy in terechtkomt en in welke groep Billy leert dansen. Hysterisch, super veel lawaai, super enthousiast. Ja, ontzettende leuke club met meiden. Ik ben een ballet
Playgirl en dan oefenen we heel veel. En we spelen meestal ook dat we wat we ballet aan het oefenen zijn. En dat is heel erg leuk gewoon om te doen. Het is een drukte van belang. In iedere studio wordt gerepeteerd. Het gaat hier eigenlijk, dus pak wat je kan. En ik moet Spanje. De jongens die de rol van Michael spelen, het vriendje van Billy, hebben naast hun repetitie een dagelijkse workout. Buik, aanspannen Romeo. Netjes verboden. Zingen. Hoor je niet? Door, kom op. De jongens krijgen deze les omdat ze straks een zwaar tapnummer hebben in de voorstelling. Ze moeten dan zingen en tappen tegelijk. En daar is uithoudingsvermogen voor nodig. Wat is er niet fijn om je uit te zijn? We hebben cardio gedaan. En dat zijn buikspieren, rugspieren en conditie. Dat soort dingen. En dat is heel zwaar. Maar het helpt wel. Dat is wel bij het nummer helpt het heel erg. Ik vind het een hele leuke les. Heel leuk. Ik weet heel erg goed dat ze de les niet leuk vinden. Maar dat komt omdat ik ze de hele tijd naar hun extreme duw. En dan word je sterk. Want wie heb jij hierin zitten? Is het ook heb je een medespeler hierin zitten? Nee. Wat zit er allemaal in? Zet eens neer. Wat zijn dit? Dat zijn normale schoenen en dit zijn de balletsokken voor ballet. Oké. En hier zitten heel veel schoenen in. Dus dit is alleen van jou? Ja. De musical Billy Elliot is een Engelse productie. De makers van de musical daar produceren ook hier de voorstelling. De jongens krijgen in het Engels de aanwijzingen. Begrijpen de jongetjes alles in het Engels? Nou ja, zeg maar, Julian heeft natuurlijk een Nederlands iemand erbij. Alison heeft mij er altijd bij. Dus het is altijd een Nederlands iemand. Verzacht jij het een beetje? Want bijvoorbeeld als nou Alison of Damien zegt... Jezus Christus, wat is dit met die Nederlandse jongetjes? Dan zeg jij, nou, hij vindt het heel goed. Maar hij wil nog een klein dingetje verbeteren. Verzacht je het wel? Ja, ik verzacht het wel eens. Als er 4 of 5 keer achter elkaar gestopt wordt... en ik zie een jongen onzeker worden... dan zeg ik, het was beter dan zojuist, maar het moet nog wel beter. Dus zeg je niet van, dat was belabberd? Nee, dat was absolutely belabberd. Absolutely belabberd, oké. Compleet. En hoe is dat met het Engels van het creative team hier? Gaat dat goed? Ja. Meestal is er dan wel een leraar bij die het dan vertaalt. Oh, goed. Als je iets niet begrijpt. Het meeste wat hij zegt kunnen we wel verstaan. Het zijn te veel vaktermen natuurlijk. Ja, nou, ik kan het wel verstaan, maar het is lastiger om te praten, zeg maar. Ja, want hoe doe je het als je bijvoorbeeld wil zeggen... Hey, dude. Dude is dan Engels. Hey, gast, dat begrijp ik niet. Moet ik nou daar en daar die pirouette? Ja, daar komen we wel leraar. Ja? En die zegt dat niet. Of je praat een beetje heel kinderachtig Engels. Yeah, they said you can speak perfectly Dutch. I can. And you can say what toes is in Dutch. I can. Tenen. Tenen. I can sing you a song. What? Okay. Okay. Boys, with me, please, behind me. Yeah. So this is what we're rehearsing. We're not rehearsing the show at all. No. You ready, boys? Yeah. 5, 6, 7, 8. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Ook het repeteren voor de Uitmarkt in Amsterdam staat vandaag op het programma. Met het optreden wordt het startsein gegeven voor het nieuwe theaterseizoen. De jongens zullen voor het eerst aan het grote publiek laten zien wat ze kunnen. We zijn nu aan het repeteren voor de Uitmarkt. En ja, het is best spannend, want er kijken natuurlijk heel veel mensen. En het wordt ook op tv uitgezonden. En het lijkt me echt heel spannend. Carlos is 13 jaar. Hij woont samen met zijn ouders, zusje en broertje Floris... die in de voorstelling de rol van Michael speelt, in Zoetermeer. Nou, dit is mijn kamer. En ja, hier slaap ik. En dit is mijn kast met wat dingetjes. En ik was vroeger heel erg veel fan van Harry Potter. Die achterste is mijn Billy Elliot map voor zang. Daar zitten mijn zangspullen in die ik moet zingen. Ik heb hier het script liggen. En daar zitten ook alle liedjes in. En het hele tekst en zo. Carlos is een hele opgewekte knul die heel actief is. Hij speelt graag met anderen. Kan zichzelf ook wel redelijk goed bezighouden. Maar dansen, dat is wel echt zijn ding. Dat vindt hij echt fantastisch. Als kleinkind was hij al heel bewegelijk altijd.
Ja, actief. Ja, op het gras aan het spelen, altijd met een handstand of een handen lopen. Dat soort dingen. Heel speels. Carlos begon zijn carrière op de dansschool in Zoetermeer. Hij heeft de rol van Billy Elliot te danken aan zijn dansleraar Ricardo, die het talent in hem ontdekte. Ik gaf les aan Carlos en ik keek naar Carlos. Hoe meer ik naar Carlos keek, dacht ik bij mezelf... dit kan Billy Elliot zijn, joh. De Nederlandse Billy Elliot. Hij is ook de manier hoe hij loopt, de manier hoe hij kijkt. En wat zo mooi ervan is, en dat vind ik zo leuk, en ik ken die film... het is niet echt een dansersrol, het is een acting role. Ja? En hij kan ze heel goed inleven in bepaalde situaties. Dansen, dat doe ik het liefste. En ja, ik vind het ook vooral heel leuk als je met vrienden kan dansen. En ik vind het doet iets met me. Ik vind het gewoon leuk en ja... Nu de première steeds dichterbij komt, kijkt Carlos er enorm naar uit om straks in het Circus Theater in Den Haag te staan. Al is het natuurlijk ook heel spannend. Ik ben redelijk zenuwachtig voor de show, maar ik denk altijd zonder zenuwen gaat het juist mis, omdat je dan denkt van ach, het is toch maar voor dit en dit. Dus dan geeft mij dus weer een boost om nog beter te doen. Voordat Carlos in het theater zal schitteren, moet er nog hard worden gerepeteerd. Maar eerst staat vandaag de Uitmarkt in Amsterdam op het programma. Make sure you stop the 5, 6, 7, 8. Down the stage, as you did. Ik kende hiervoor al de Uitmarkt en nu zie je zeg maar achter de Uitmarkt hoe dat allemaal werkt met al die mensen. Ja, inderdaad. Dan zie je een beetje hoe het gaat voordat je opgaat. Want het is natuurlijk, je hebt geen coulissen, het is geen theater. Het is gewoon een soort van tent. De 6 Billy's treden op tijdens de musical sing-along die live op tv wordt uitgezonden. Alle nieuwe musicals presenteren zich. Voordat het optreden begint hebben de jongens eerst een doorloop op het podium. Voor mij ging het wel goed. Ja, aan het begin kan het wel even wat beter bij die attitude draaien en zo. Maar ja, voor de repetitie. Maar het kan wel beter nog. De jongens treden op met een Engelse Billy, die al ruim een jaar de rol in Londen speelt. We hebben gekozen om een Engelse jongen samen met de Nederlandse Billy's op te laten treden. Om een hele praktische reden. Toen de beslissing maanden geleden genomen werd van we gaan de Uitmarkt doen, dachten we de jongens zijn nog helemaal niet zo ver. Dus dan laten we hun zingen en het Engelse jongetje dansen. Maar de afgelopen weken hebben ze zo'n enorme ontwikkeling doorgemaakt dat Peter Darling, de originele choreograaf, die zag een opname van een repetitie en die zei... we kunnen ze veel meer laten doen. Waarop ik dacht, oh my god, het is wel live. En stel dat het regent, ja, al die dingen. Maar ja, als je nu ziet wat er staat, we kunnen nu echt laten zien aan Nederland. We hebben in Nederland die talenten gevonden. Hi. You are the English Billy. Please introduce yourself. Well, hello. I'm Elliot. I'm 11 years old. Wait. You're Elliot? Uh-huh. Your name is Elliot? Yes, it is. That's a coincidence. Yeah. Ja, het was. Hij speelt Billy Elliot en dit is Elliot. Maar dit klinkt heel gek als ik het nu uitleg. Maar voor de mensen die het niet weten. Do you have some tips for the Dutch Billies? I'd say go for gold. Never step back. And make everyone proud. Make yourself proud. Zijn dit Billies? Oh ja. Dat zijn wij. Hoe is het, jongens? Goed. Ja, hoe ging het? Goed. Jullie hebben net gerepeteerd. Ja? Wacht, ik kom maar even zo. Hier, 3-3. Wel zo gelijk. Maar er is iets heel speciaals, want ik zag nog een Billy. Die praat geen Nederlands. Nee. Wie is dat? Elliot, een Engelse... Nee, het stuk heet Billy Elliot. Maar wie is dat jongetje? Elliot. Hij heet Elliot. Deze grap kan je gewoon blijven maken. Elliot Henna. Nee, het is geen grap. Elliot Henna heet hij, hè? Ja. Wat gaan jullie vandaag precies doen op de Uitmarkt? Nou, we gaan een stuk uit de show doen. Wat dan? Dansen. Electricity. Kippenvel. Dat is wel. Kippenvel, ja. Het wordt vertaald als kippenvel. Ja. Martine Bel heeft het vertaald, volgens mij, hè? Oh, kippenvel. Hoe moet ik me dat dan voorstellen? Hoe gaat het dan? Nou, kippenvel is een beetje, een soort van wauw gevoel. Dan krijg je kippenvel. Dus. Hoe voelt dit nou? Voor zo'n groot veld met mensen en dadelijk, ik denk wel 1 miljoen kijkers thuis. Ja, dat is echt super eng. Ja? Nee, eng, wat heb je het over? Dat is gewoon heel erg zenuwachtig. Dat snap ik. Nee, het is leuk als ze dan je naam gaan gillen of heel hard klappen. Het is heel grappig. Ja, dat is ook wel grappig. En ook als je iemand op je mag het best ook eng vinden, dat is het natuurlijk ook wel. En het is niet echt heel normaal wat jullie gedaan hebben. Ja, heel zenuwachtig mensen. Nou, ik denk in je lijf, inderdaad. Ik wens jullie heel veel plezier, heel veel succes en geniet ervan. En dan. Oké, ga eten jongens. Ja. Tot zo. Doei.
De uitzending van de Uitmarkt is begonnen. Nog even en dan moeten de jongens op. Oh, ik ben echt zenuwachtig. Bij de repetities raak ik er al gewoon gewend. Nu is het alleen maar donker, dus je ziet alleen minder mensen. Dus ja. Ja, maar met spotten en pirouettes is het wel weer moeilijker. Alleen je weet dat het op televisie is, dat is het enige echt spannende. Maar voor de rest, ja. Ja, dit is echt. Er mag nu echt niks misgaan. Stay focused, keep your eyes on each other, stay in time in the diagonal, but most of all, what do we do? Have fun. You've got to have fun, but live this moment. Don't just go through the motions. You've done enough work. Now go and enjoy it. Okay? Good luck. Go team. Doei jongens. En dan is het eindelijk zover. Vanavond, hier op de Uitmarkt, ziet u de 6 jongens die de eerste maanden in Nederland die titelrol van Billy Elliot gaan spelen. Zeg eens Billy, hoe voelt het als je danst? Maar dat heeft het publiek vast niet gezien. Maar dat was ontzettend gaaf. Ja. Al die mensen en hoe ze klapten, het was echt... Ja, woehoe! Het begon al goed met zingen, het eindigde goed. Alles ging allemaal eigenlijk goed. Ik wil nog een keer. Ja. Volgende week in Billy Elliot van auditie tot applaus is de allerlaatste repetitie voor de jongens het theater ingaan. En ze bereiden zich voor op de première.